mocht kiezen. Of de ULO afmaken of kapper worden. Ik zei alsjeblieft kapper. Mijn vader had hier een kapperszaak. Ik zei laat me alsjeblieft kapper worden. Ben ik naar Drachten gegaan. En vanuit Drachten naar Amsterdam. En toen de wereld over bij de Holland-Amerika-lijn als kapper. En uiteindelijk hier weer terechtgekomen omdat ik een prachtige vrouw gevonden heb. En daar hebben we samen de zaak hier verder opgebouwd. Ondertussen ben ik 70, dadelijk 71. En ik sta lekker nog hele dagen te werken en daar ben ik godsblij mee. Dat zal ik je wel vertellen. Je moet er niet aan denken om nou al achter de geraniums te zitten. Toen ik een jaar of 13 was, ben ik begonnen met judo en jiu-jitsu. In Amsterdam nog een beetje karate gedaan en later hier nog eens een beetje. Nou, dan lees je een stuk in het blad Plus als je dan richting de 70 gaat van een oud karateleraar en die zegt mensen, ga iets doen met een vechtsport als je dat vroeger gedaan hebt. Nou, dat had ik in Amsterdam en hier ook al een beetje. Dus dan pak je dat dus op en dan bel je naar Sportschool de Leeuw. Hebben jullie seniorenkarate? Want dat had John Blumming gezegd. Hij zegt ja. Nou, ik zei dan koop ik een pakje en een wit bandje. En voordat ik wist stond ik met al deze jonge mensen te werken tussen de 18 en om en bij de 40. Ja, want wat blikt er het seniorenkarate te wezen? Vanaf 18 jaar. Dan ben je senior. Sporten moet je blijven, zeker in dit vak doen, want je schouders en die moeten alles en je benen moeten alles dragen. En als je daar een probleem krijgt, kan je wel ophouden met dit vak. En dat is natuurlijk een hele hoop kapsters tegenwoordig met de lengte die een probleem hebben met het krijgen van een ronde rug. En dus echt heel belangrijk, sporten, sporten, sporten. Ik heb me ingeschreven voor Zwarte Band, examens in Utrecht. Waar ongeveer 150, 200 man examen deden, allemaal verschillende stijlen. Het was niet alleen het Shito Ryu, zoals wij dat doen, maar alles. En ik mocht geen examen doen van de bond, want ik ben 65 geweest en dan moet je een speciaal examen doen. Dus dat betekent voor mensen met een handicap of wat dan ook. Nou, ik vond niet dat ik een handicap had en toen ik dreigde dat ik dan zou gaan zeggen van, tegen bijvoorbeeld de omroep van ik mocht geen examen doen, dit en dat, en dan wordt het publiciteit. En dat vonden ze niet leuk. En toen mocht ik toch examen doen en ik heb, met 3 man hebben wij ruim een uur een examen gedaan. Nou, ik was half dood, dat mag je wel weten, maar we hebben het gehaald. Ik was 70 en de 2 jongens die examen met me deden waren 18. We hebben een uur lang niks anders gedaan dan werken, werken, werken en karate en plezier. Monkey life, I've been told, all it glitters is not gold. Gold is not reality. Mama, real is what you lay on me. Nou, het is, ik werkte in Amsterdam, ik had een baas in Amsterdam en die man die had gevaren. En daar at ik ook, s'avonds. En die had zulke fantastische verhalen over wat er allemaal in de wereld gebeurde. En al die zeevaart en die steden, dat is natuurlijk als je 16, 17 jaar bent, nou dat slurp je op. En dat fantastisch. En dacht ik, dat wil ik ook. Dan hadden wij een klant en die man was scheepsbevoorrader van kapsalons en winkels. En dat, meneer Scheffer heette die en daar ben ik heen gegaan. En hij heeft ervoor gezorgd dat ik op de Maasdam van de Holland-Amerika-lijn kapper werd. En dan vaar je de hele wereld over. En dan zie je van alles, maak je van alles mee. Maar dat heb ik dus een tijd gedaan. Toen ben ik weer teruggegaan naar Amsterdam. Ik heb bij Pasquale gewerkt. En daarna hebben wij, Mart en ik, hier de zaak van mijn vader overgenomen. We bestaan nu 80 jaar dit jaar. En heerlijk beroep, maar ook samen met een grote groep kappers hebben wij heel veel wedstrijden gedaan. We zijn in Japan geweest, we zijn in Bangkok hebben we wedstrijden gehad. We hebben in Indonesië gezeten, heel veel in Amerika. Amerika dat, is ook een grootmacht geworden op ons gebied. En vooral mijn gebied, want mijn gebied is mannenknippen. Ik knip een paar dames, maar dat is nou, eigenlijk alleen maar omdat ik dat een beetje leuk extreem kan doen. Maar ik hou van mannenknippen. Dat is dicht bij de huid.
En dat is mijn passie. Knippen en karate. Nee, nummer 1, dat is mijn vrouw. En dan komt het knippen en dan komt het karate. Het paard maar weer even het schemaatje. Ah, valt mij toch? Nou, er zit een beste bakjes op, hè? Ja, hè? Ja, toch wel. Dus, Je ben je bordje? Ja, wij zijn mooi. Ja. Wij kennen hun al 30 keer. Zo'n beetje, dit hier. Dus ja. En het van het begin al goed west? Ja, we hebben nooit speel gewoon aan. Nee, Maar wat maakt het nou even dan? Maar. Nou ja, dat Ze- weet ik wel. Ja. En maar waar heb je het genoegen? Maar ze wordt aan handelen. Ja. En wat doe je ten handelen? Ik zit altijd in bouw, zit ik. Qua werkzaamheden. Zie? Restauratie en dat spel. Restauratie? Van de bouwen. En doe je dat thuis dan ik? Of bloot dat er dan bij? Nou ja, ik zou wat zeggen, maar dat mag ik maar net zeggen. Oh, prutsen. En jou? Nou, ik heb altijd wel een werk geweest. Op kantoor. Ik heb kantoorwerk doen. Maar ik ben sinds een paar jaar eruit. Dus ik Hoe dat zo? nou, door een reorganisatie ben ik uitrekken. En ja, ik ben nu dus weer werkzoekende. En hoe je dat? Nou ja, wel best wel moeilijk. Hè? In het begin dan is het, ja, dan heb je heel veel vrije tijd. Je moet er weer naar je ritme oppakken. Maar op een gegeven moment heb je wel Kreeg je zoiets het na je van, ritme wat gauw te pakken? Of? Ja, dat wil je. Ja. Nou, liep Maar je ja. net altijd makkelijk. Nee, dat wist ik net. Heb je dat merken on hem? Dat hij het regie? Nee, dat van ja, 3 ja. Je gaat zelf weer naar je werk daar. Nou, en Borma, ja, die toffelt wat in Ja. de tuin op een deel. Ja. Nou, dat denk ik zo pad verdikken. Nou, dat wordt jammer voor hem. Nou. Ja. Dat heb je gewoon. Maar hing je hem tricot? Moet je hem twaan? Nee, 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 echt. Wij zijn heel luchtig met elkaar. Gewoon oppervlakkig. Ja. Goeie buur. Ja, Ja, zo iedereen, mag het iedereen beginnen. zijn eigen waarde letten. Nou, dat is belangrijk. Zo mag het een beetje. Hè?